De vrouw die op 1 januari in raad inriet op publiek dat na het Iersvuur stiert te sjen, wordt net vervolgen. Het Iepenbeer ministerie kan net bewijzen dat de vrouw schuldig wie. Het voele jacht van het vuur en het waar gaan een grote rol spelen bij het slimme ongeluk. 1 man kwam om het leven, zandje mensen rekken verwoenen. De ondernemingsrier van de gemeente Smellingelaan praat over het nijs dat er een angstcultuur heerst onder ambtenaren op het gemeentehuis. Ik politieke partijen willen onderzoeken wat er aan de hand is. Uit een onderzoek dat blijkt dat ambtenaren in Drachten haar net veilig vielen op het werk, intimideren en soms voortpest worden. Harkemasse Boys zit in de finale van de Noordelijke Beker. Ze wonnen van Snitswit-Zwart naar penalties. Harkemasse Boys keeper Kampjes waart de held. Hij keerde 3 strafskoppen. De tegenstander van Harkemasse Boys werd goed bekend en komt uit het duel bij Kwik 1880 Genemuiden. Van halstudenten zetten alle dagen podden oer bij de potmarge in Ljouwert. Om vat te komen dat de bisten derin worden, brengen ze thuis aan 50 podden veilig naar de orenkant van het drokke fietspaad. De poddentrek is wat letter begon vanwege de kelt. Joen en vannacht meers droeg en 9 graden. Morgen ik droeg, zinneskien en 13 graden. Aan de kust een hudde westenwind.